Viva Consciente, spar agua y corriente. In het Nederlands rijmt het niet, maar de boodschap is: leef bewust, bespaar water en energie. Bonaire Duradero organiseerde samen met water- en energiebedrijf Bonaire NV een bewustwordingscampagne met de titel Viva Consciente. Het zuinig omgaan met water en energie stond hierbij centraal. Het was een ludieke actie waarbij er op diverse locaties rond Bonaire gouden coupons waren verstopt. De gelukkige vinders ontvingen een besparingspakket ter waarde van $125, met daarin ledlampen en waterzevers. Faço bom uso do dia. E junto que sai também, meneer ganha paquete de waterzevers e LED lights. E nós esperamos que junto que sai aqui, nós podemos ajudar meneer spar e viva consciente. Viva consciente! Contento, muito contente. Omstanders maakten via een loterij kans op een van de waterzevers die het huishoudelijk gebruik van water tot wel 50% kunnen reduceren. Daarnaast ontving men een uitnodiging voor de workshop over water- en energiebesparing op zaterdag 31 mei 2014. De metermannen van het water- en energiebedrijf geven op die dag tijdens de duurzame markt van Bonaire Duradero slimme besparingstips met betrekking tot water en energie.